Europa wordt heel tijd radicaler. Een AZC bij de Vleerbasis en Amelander praktijken. De Frieske Wieken, met Roelof de Vries. Vanuit de huiskamer van Friesland praten we hier weer bij over de actualiteit en politiek in Friesland. Maar de volgende gasten. Hij maakt al op zijn 14e de verstandige kaart om te verhuizen van Greensland naar Friesland. Hij wie namens de wethouder, VVD-wethouder, Stittelid en nou al meer als fjouwer die burgemeester van het Ameland, Leo Pieterstoel. Ik weet het is voor politici moeilijk, maar graag ja of nee. Sinterklaas is net meer van deze tijd. Dat is een nee. Duidelijk. Zij vreegt haar af waarom er nog altijd geen AZC bij de Vleerbasis is en viel haar bedonderen door het college van BMW. Fractievoorzitter Carlijn Diesink van de ChristenUnie. Ik ja of nee graag. Nevens mij wil het college Hielendal geen AZC bij de Vleerbasis. Ze willen het wel. Oh, ja of nee, dan kom maar letter op waarom komen. En ze willen wel een... ja. Oké. Ze verhuizen tolviolien van Madrid naar de Gediek. Draait graag kapteinetjeesten bij de politische voetbalclub VV Goradiek. En is lid van het Europees Parlement van D66. Raquel Garcia Hermida van der Wallen. Ik ja of nee. Dat de VVD in Nederland gewerkt maar de PV, dat is een grote schande. Ja. Ja, hele duidelijke. Welkom bij de Frieske Wieken. En dit weer de Aroene Frieske Wieken. Het smeert een soortarige waasje op. De bezieter van Omroep Poont om het Ameland bij Sinterklaas verliezen hier. Maar ze binnen ook kleermooi die opscore. En dus mocht Friesland ook de mysteries van Sinterklaas ontdekken. Amelanders willen net dat er heel diep meer sensaties zieken. Ze hadden een feest versteuren. Dat vind ik dan echt wel weer grappig in deze tijd dat een meenskip zei van jongens, opdonder je even 2 dagen. Het gaat om dit beeld. Ik dacht van dit is uitzichtloos lijden. Als wij komen dan zitten we. En ik denk dat het de beste oplossing is voor het beestje. De ballenmus binnen benauwd dat dit na 139 jaar de eind van haar basiskwallen budget. Wij willen zeker de school niet kwijt. De school is het hart van het dorp. Meer dan over 100 Frieske beren in de leeftijd van 0 tot 15 jaar binnen een slachtoffer van de taslagenaffaire. Als dan bijvoorbeeld mijn vriendinnetjes te bjatje mee, dan hier is een hele mooie kamer en mooie unicorns en knuffels en alles. En dan wie ik soms wel een beetje jaloers. Dan dacht ik van ja, dat wil ik wel gaan. Ja, dit hier de Aroene Frieske Wieken. We beginnen hoe hij de Aroene Frieske Wieken. Hij je een moment, Leo Pieterstoel? Ja, zeker. Ik mocht afgelopen zaterdag bij de lancering van de paardenreddingsboot zijn. Ja. Een prachtig gebeuren en nog een mooie traditie op Ameland met 10 paarden die de reddingsboot te water brengen. En de paardenreddingsboot staat voor het museumprijs.nl op dit moment om een van de musea of het museum van het jaar te worden. Ja. Dus iedereen roep ik op om te stemmen. Het was een prachtig gebeuren, museumprijs.nl. Hij had het volke nog in de binnenboesen? Ja. Ja, kom het volke. Ja, daar is het volke. We hebben hem al eerder kregen, het volke. Zeker. Ja, we kunnen stemmen. Toch? Ja. Oké. Carlijn Diesink, Rieslid van de ChristenUnie in de gemeente Ljouwert. Wat wie die Frieske Wieken moment? Mag ik 2 momenten doen? Nee, eens. Eén? Okay. Ja, we zijn keihard. Pas kiezen. Heel hard. Nee, dan is het toch echt wel de voorbereiding op de begrotingsdebat wat wij komende maandag hebben. Dus diep in de cijfers gedoken. De 742 miljoen van Leeuwarden, waar gaan ze heen? Gadverdarrie, wie dat in hechtepunt? Nee, dat was mijn druktepunt. Die waren wel leuk dan? Ja. Nou, stel dan even nog. Mijn nichtje werd 1. Dat is toch volle leuke. Zeker. Nou, gefeliciteerd. Maar hij is niet Fries. Nee. Raquel Garcia, Hermida van der Wallen. Ik zou omspreken eigenlijk, de volledige... Ja, netjes. Daagt wel, hè? Ja, oké. Logisch ik, hè, trouwens. Wat is jouw moment is Aroene Wieken? Een dubbel moment. Ik was aan het verhuizen, dus ik stond tussen alle actiondozen en een soort van nieuw leven weer beginnen. En toen moest ik zien hoe zoveel mensen in Spanje alles zijn kwijtgeraakt vanwege het noodweer. Ja. En dat was wel heftig. Ja, dat kan ik me goed voorstellen. Ja. Dat wie vooral in de regio Valencia. Je bent zelf opgegroeid in Madrid. Ja. Ben je vrienden of familie uit die regio die je ook kennen? Nee, gelukkig niet. Maar wel mensen in de buurt. En ook Nederlanders die een huisje hebben in de buurt of daar wonen permanent. En de verhalen zijn wel heftig. Ja, meer dan 200 delen in Dusken. Inmiddels. Ja, en dat kan nog oprinnen, dus ik. Vast en zeker gaat dat oplopen. Maar natuurlijk, Kathleen in Nederland, ik zei iets, maar maak in Valkenburg al en het derenontal is volle grutter natuurlijk nou, doen we een soort deren in België en Duitsland trouwens. Spiegelt dit ik in het Europese parlement waar je in zitten, over de klimaatverandering, dat het je toch maar de krijgen had? Ja, absoluut. Wij zijn daar, de meeste van ons zijn daar helemaal van overtuigd dat dit te maken heeft met klimaatverandering, dat een direct gevolg daarvan is.
is. En als Europees Parlement hebben we ons uitgesproken herhaaldelijk de afgelopen tijden over noodweer overal in Europa. De behoefte aan politieke actie, maar ook natuurlijk de behoefte aan steun voor de slachtoffers en de landen die hierdoor getroffen zijn. Tuurlijk. Ga je dan te krijgen maar een soort klimaatontkenners? Is dat lastig in het parlement? Die zijn meer geworden. Ja. Dus dat maakt het wat lastiger dan bij de vorige termijn. Maar wij hebben nog altijd een hele grote meerderheid van het parlement die klimaatactie wil. Ja. En daar moeten we voor zorgen dat wij de komende 5 jaar echt werk van gaan maken. Ja, goede zaak denk ik. Of zit je van daar heb ik al wat kritische loeren noteren. Nee, ik denk dat het een zeer goede zaak is en terecht is. Oké. Wie nog nice joert, redelijk vars van de passen, 12 lijn is bekendmaken dat staatssecretaris Volkert Ittiga van Bakkevingen opstapt is als staatssecretaris dus. Hij kreeg eerder deze week kritiek over het net IPB-maatje van zakelijke belangen. Een meerderheid van de Kamer vindt dat hij alle bedrijven waar hij een onderdeel in had bekend maatje had. Komt dat voor jou, Leo Piet Stoel, als een verrassing? Niet als een verrassing. Ik denk dat een bewindspersoon in die rol zijn beleggingen bekend moet maken. En iedereen moet kunnen zien waar die belangen heeft. En daar ook dat moet transparant zijn. Dus ik begrijp dit. Ja, maar dat hier die dus al dient, vadatiert. En dat hier die natuurlijk niet al oerjoen. En dat, wat hij volgens de wet eigenlijk al je dan moest, hier die al dienen. Ja, en toch begrijp ik dat het niet voldoende is geweest, die transparantie. Maar dat kan ik niet goed beoordelen, want ik weet natuurlijk niet de exacte situatie van meneer Ittiga. Maar ik begreep dat hij niet bekend wil maken waar hij in belegd had. Nee, maar hij misschien iets van zijn passenconferentie, familie misschien nog? Iets van Mark kregen waarom hij opstapt is? Nee, ik heb het nieuwsbericht gelezen, maar niet gezien wat hij er zelf over zei. Nee, het belangrijkste is natuurlijk, en zeker denk ik voor een partij als NSC van goed bestuur, dat zij heel duidelijk de regels volgen. Ja, dat had hij dus wel dingen. En dat als er openheid vereist is of meer openheid gewenst is, dat zij aan die wensen gaan voldoen. Dus ik denk dat dat is van toepassing voor alle ministers en staatssecretarissen. Maar is dat een goede zaak dat hij opstapt is zelf? Nou, dat laat ik bij hem om dat oordeel te maken voor zichzelf. Maar kennelijk is het zodanig misgegaan binnen de coalitie dat zij zich genoodzaakt heeft gevoeld om op te stappen. Ja. En ik wilde ook erbij zeggen, constante vetjes tussen Geert Wilders vanuit Twitter en leden van bewindslieden van deze coalitie doen natuurlijk geen goed aan de bestuurbaarheid van het land. Is het dan net raar dat juist de PVV daar dan de kritiek oplevert richting deze staatssecretaris? Ja, ik heb sowieso niks op met de PVV als partij. Dus het voelt ook wel wat hypocriet inderdaad, juist vanuit die partij dit soort feedback. En daarbij is het wel jammer dat hij niet alsnog dus heeft gekozen om openheid van zaken te geven. Om gewoon daarboven te staan en te zeggen, prima wat er op Twitter wordt gegooid, maar dit is de situatie. Blijkbaar kon hij niet anders. Ja. Ook wel belangrijk, hè? Bijzonder, hè? Dat dit land geregeerd wordt via Twitter. Ja, absoluut. Treurig. Dat de moderne manier dat is een treurige met elkaar discussie te voeren. Ja, dat vind ik wel. Ja. We gaan eerst naar de vrouw met ik denk toch wel de mooiste namen van Friesland. Ik hoop Raquel Garcia Hermida van der Wal. Ik had dus opoefenen, spreek je dat ik een beetje goed uit, want ik beziek je een beetje die spaansche klank. Gaat Raquel, echt heel netjes. Ja, of is dat heel netjes? Toch misschien op de gediek dat ik de hele tijd dan dat ze dat proberen een beetje op die manier, of is dat heel flauw? Nou, ik denk dat de meeste mensen hun eigen manier hebben gevonden om dat uit te spreken. En ik vind het alles welletjes. Wat jij al hier? Raquel. Dat is wel grappig. Oké. Je bent Hik en Tiny in Madrid. Ja. Hoe ben je dan op het gediek te landen gaan? Vanwege de liefde. De liefde. En voetbal. En Heerenveen. Echt weer? Ja, nou, het is een heel lang verhaal. Maar het komt erop neer dat ik op een gegeven moment heel graag een potje voetbal in Nabelenstra wilde komen kijken. Ja. En, dat is dus gebeurd. En, maar de liefde van Heerenveen, wie jij dan de liefde van Johan? Nee, de echte liefde. Ik kwam eerst. Oh ja, dat wel. De liefde voor Heerenveen, ja. Oké. Niet volhouden. En jij nog op Erasmus Universiteit werken? Nee. Studeerde ik had wel een Erasmusbeurs, waardoor ik in Utrecht mijn derde jaar politieke wetenschappen kon studeren. Oh ja. Dus ik heb heel veel te danken aan Europa en de kansen die de Europese Unie aan ons allemaal biedt. Want daarmee heb ik ook mijn leven hier kunnen opbouwen. Ja, en nou werk je, hoe is het? Ik mooi, de cirkel is roen. En nou werk je in het Europees Parlement. Ja. Drokke werkweek, kan je me zo voorstellen. Vaak van Hoeza, vooral in Brussel en zo nou in Straatsburg. Ja. Hoe kun je dat dus een beetje combineren?
Ja, het is prima te combineren. Je moet het goed geregeld hebben thuis. Maar gelukkig heb ik een omgeving die daar mij in helpt. Ja. En dat is zeker nodig. Je doet het niet alleen. Hè. Ik heb ook een jong gezin. Dus daar zijn mijn echtgenoot en iedereen om ons heen van groot belang. En verder, ik zeg het altijd, het is ook niet zo veel anders dan andere beroepen. Hè? Denk aan vrachtwagenchauffeurs bijvoorbeeld. Die zijn ook elke week van huis. Ja. Maandag weg, vrijdag terug. Mensen die op zee werken of vertegenwoordigers van bedrijven die altijd... Toch liep niet dat ik best wel terecht soms. Dat je dan van hele week treien bent, dat je daar dan waar bent, liep je wel zwier. Mooi. Zwaar. Nou? Ik zou dat niet beschouwen als een zwaar beroep. Er zijn beroepen die echt zwaar zijn. Dit is een hele grote verantwoordelijkheid. Het is natuurlijk wel schakelen. Het is heel vaak hectisch in de zin van je schaakt op heel veel verschillende borden. Ja. Maar het is hartstikke leuk en het is vooral een enorm voorrecht. Een voorrecht, mooi. Het Europees Parlement telt zo'n 120 leden en eentje ervan, die komt uit Friesland. Dat ben jou. Filio de druk een beetje? Druk is geen druk. Het is wel een verantwoordelijkheid. Ja, wederom, dat viel wel een beetje. Ja, zeker. Nee, absoluut. Waarom? Omdat ik geloof dat representatie van belang is. Hè? Dat het helpt wanneer mensen zich vertegenwoordigd voelen. En wij zien in Nederland dat bepaalde regio's altijd ondervertegenwoordigd zijn. Dat zie je ook in andere landen in Europa precies hetzelfde. Mm-hmm. En ik vind het belangrijk dat wij een ander geluid laten horen. En daarom zet ik mij ook in voor regionale thema's vanuit het Europees Parlement. Zoals goede voorzieningen waar wij misschien het straks het over gaan hebben. Ja. Op ons platteland, op onze periferische regio's, op onze eilanden. Ja. En als je dat niet ziet en ervaart elke dag in je dagelijks leven, het is heel lastig om je voor te stellen hoe het is om alle voorzieningen langzaam maar zeker zien verdwijnen. En ik ben opgegroeid in Madrid. En ik kon dat nooit heel goed inschatten. En toen ik in Gorredijk vanwege de liefde landde, toen dacht ik, zo zit dat dus. Dus ik gebruik Johan Cruijff heel vaak. Je ziet het pas als je het doorhebt. Oh, mooi. In hoeverre ben je nou in het parlement aan het wanen, maar het Friesk, met de taal? Heel erg. Mijn eerste actie als net geïnstalleerd Europarlementariër was schriftelijke vragen stellen aan de Europese Commissie over de bescherming van minderheidstalen, waaronder het Fries. Ja. Daar kwamen teleurstellende antwoorden op. Dus zodra een nieuw eurocommissaris op zijn of haar functie zit, dan gaan we de vragen wederom stellen. En ik ben bezig met andere Europarlementariërs om een conferentie te organiseren over hoe wij minderheden, regionale, nationale minderheden en ook hun talen beter kunnen beschermen op Europees niveau. Want het gaat immers om 50 miljoen mensen in Europa die tot een regionale nationale minderheid behoren of een minderheidstaal spreken. Dus het is niet niks. En waarom is dat zo belangrijk, de taal? We kunnen toch lekker machinaal in Engels praten, dat is toch prima. Ik heb ook al even steen. Ja, je kunt elkaar verstaan, maar je haalt een stukje van de Europese diversiteit uit beeld. En dat vind ik zonde. En identiteit. Ja, dat is zonde. En ik zie het in mijn omgeving. Ik leef in een heel erg Friestalige omgeving, ook thuis. Mijn echtgenoot is Friestalig. Hij voert de kinderen ook Friestalig op. Je kunt mij verstaan. Zeker, ja, gelukkig. Anders zou het een beetje lastig zijn. Ja. Nee, maar en ik zie wel hoe belangrijk dat is. En daarom vinden wij ook als D66 heel belangrijk dat mensen bijvoorbeeld in de rechtbank Fries kunnen praten. Want je ziet wel, als je slachtoffer bent van een misdrijf bijvoorbeeld en je gaat je recht ophalen bij de rechtbank, wil je dat in je moedertaal doen. Ja, en dat is het Fries. Je had hier maar die taalwaarden, maar de regio. Maar ik maar Afghanistan, Noord-Afrikaanse landen, anticorruptie, de rechten van de vrouwen. Die laatste wil ik er nou correct eventjes uitpikken. Johin, als ik het zou nemen, maar een fitty over de abortuswet in Polen. En vol passie bestrijdt jou dat onderwerp. 2 years ago, Isabella Sabor, age 30, a European citizen, died because of the Polish abortion laws. Because doctors would not help her when she went into premature labor and got sepsis, because they risked going to jail. How many more women need to suffer and die in Europe before we enshrine access to safe and legal abortion in our treaties? We owe it to Isabella, we owe it to our daughters, and we owe it to all of us. Thank you.
Ja, dit onderwerp rekkert jou. Ja. Hoe kan dat zo? Kijk, als vrouw wil je nooit in een positie komen waar je gezondheid in gevaar moet komen. Zowel geestelijk als lichamelijk fysiek gezondheid in gevaar moet komen vanwege slechte wetten. En alle wetten die abortus beperken zijn bewezen slechte wetten. Die leiden alleen tot heel veel ellende en onveiligheid. En, belangrijk, niet tot minder abortussen. Ze leiden alleen maar tot dezelfde of meer onveilige abortussen. Met verschrikkelijke consequenties voor heel veel vrouwen en meisjes overal ter wereld, zo ook in Europa. Ja, nog altijd dus ik in Europa. Wil je sissen zo'n van, de Europa, westerse samenleving? Nee, helaas niet. En wij zien ook een soort van een beweging om terug in de tijd te gaan. Dus wij hadden enorme stappen gemaakt de afgelopen 40 jaar. Vandaag is 40 jaar van de abortuswet in Nederland. Vandaag? Ja, vandaag toevallig. En wij zien dat helaas een heel erg goed globale en gecoördineerde beweging bezig is met vrouwenrechten overal in te perken. Zo ook in Europa, zo ook het recht op abortus. En dat baart me enorme zorgen. Ja. Wat vindt de ChristenUnie of wat vindt Carlijn Niesink eigenlijk van de abortuswet? De abortuswet in de breedte is natuurlijk een hele grote vraag. Ja. We verschillen wel wat daarin en ik denk dat dat ook oké is. Alleen wat wel een belangrijk punt is als het gaat om de veiligheid en helemaal de medische kant als daar iemand echt in gevaar is. Nou ja, dat is natuurlijk een heel belangrijk punt om aan te pakken. Wat ik wel een hele zorgelijke ontwikkeling aan de andere kant vind, is dat er steeds meer jonge meiden zeggen wij gaan niet meer aan de anticonceptie. Vanwege de hormonen die ze dan slikken of via het spiraaltje. Maar dan zien we abortus als optie. En dat soort ontwikkelingen, daar vind ik dat we ook op moeten inzetten. Want een abortus is voor niemand makkelijk. Maar je bent dan voor of tegen abortus? Of wat voor nuances zit erin? Nou, voor mij zit wel de nuance erin dat het eraan ligt tot hoeveel weken en onder wat voor omstandigheden en de situatie eromheen. En ik denk dat we daar echt nog wel wat te winnen hebben. Dus dat daar echt nog wel wat kan gebeuren. Ja. Kijk, ik denk dat waar wij elkaar heel goed in kunnen vinden, is juist wat u zei over preventie. Hè? En dat is ook onderdeel van die georganiseerde beweging. Het is niet alleen het inperken van het recht op abortus. Het is ook het inperken van toegang tot preventie en voorbehoudsmiddelen. En dat is iets wat niet zomaar is gebeurd. Dat komt met name overgewaaid uit Amerika. En het wordt hier opgepakt door allerlei zeer conservatieve partijen of extreemrechtse partijen, zoals Vox in Spanje bijvoorbeeld, maar ook extreemrechts in Oost-Europa. Als onderdeel van een bredere beweging of poging om nogmaals de rechten van vrouwen in te perken en een traditioneel model van familie op te leggen. Dus het is niet alleen abortus of preventie of anticonceptie, is gewoon een heel pakket aan maatregelen en wetten met één doel en dat is teruggaan in de tijd. En daar verzet ik mij echt tegen. Nou, ik zoek ze hoor het vooral vast, dat ik zocht die passie en nou ik weer in jouw eigen, dat is mooi op te zien. Het is tijd van wat oors. Een bak mayonaise. Ja, elke week bespreken we het nieuws van uw website en van uw app, een paar kwarte fragmenten. En ik denk, maar als politici, het is zo moeilijk, wel weer kwart op reageren. Inwoners van Balm op het Ameland-eiland, op het eiland Ameland, maar ja zwaarder door de takkomst van basiskwallen het Eenster. Nou, de Ipenbieren squalbestuur fuseren ze maar het christelijke squalbestuur. Nevens wordt via de in een nachtegaal van de ouders van basiskwallen het Eenster in die fusie wel eens negatief uitpakken voor Balm. Nou, lid we nou correct de burgemeester van Ameland en degene die onder wie ik in zijn pakket had aan tafel hebben, begreep je haar zwaar eigenlijk? Ja, natuurlijk. Je wil niet heel graag je school uit je dorp kwijt. En heel veel mensen in Balm zijn zelf ook naar die school geweest. Dus daar ligt een hele grote verbondenheid met die school. Het is ook niet aan de orde op dit moment. Er ligt een vraag nu om bestuurlijk een fusie aan te gaan. Besturen samen te laten gaan. En dat is een vraag die aan de gemeenteraad voorgelegd is. Ja. Waar ze aanstaande maandag een beslissing op moeten nemen. Ja, maar er is wel een kans dat die kwallen verdwijnt. Dat is wel een reële zwaar, toch? De school heeft bij het begin van dit schoolseizoen 25 leerlingen gehad, waarvan 9
9 in groep 8. Nou, dan hoef ik u niet te vertellen als de grens 23 is dat erg dichtbij komt. Maar dat moet dan 3 jaar achter elkaar. En dat is toch ver vooruitkijken nog. Dus het is onzeker dus met deze kleine aantallen. Op dit moment praten we alleen over een fusie van besturen. En nog niet over een scholenfusie. Nee, maar hoe realistisch is het dan dat die scholen verdwijnt? Als je deze leerlingenaantallen ziet en het zou zo zijn dat er 3 jaar achter elkaar onder de 23 leerlingen zit, dan stopt de rijksbekostiging en dan stopt de school de facto. En dat is gewoon iets wat boven het hoofd hangt met deze kleine aantallen leerlingen. Ik zei 25 leerlingen, waarvan 9 in groep 8. Dus die verdwijnen volgend jaar. Dus het liefst hou je de school eigenlijk hier, dat wel. Ja. Als er kan ook bij hem. Daar gaat de gemeente niet over. Het is nu aan de gemeenteraad om te beslissen over een bestuurlijke fusie. Reetriester, Femke Kok, ken je hem haar? Ja. Die doet net maar vooral het bekerkwalificatietoernooi. De Nijbeet had een virusinfectie op Roen, meldt haar team. Daardoor is ze van eerst net veel genoeg om te rieden. Het gaat om het CMV-virus. Ken je hem dat eigenlijk, het CMV-virus? Ik heb er iets over gelezen en ik begrijp dat dat wel vaker bij sporters voorkomt die natuurlijk onder hoge druk staan en enorm het maximale uit hun lichaam proberen te halen. En ik vind dit toch wel zorgelijk dat dat zo vaak voorkomt. Ja, Suzanne Schulting had vrienden hier ik gewoon. Ja, ben je een breedere liefhebbers eigenlijk? Gamers net voetballiefhebber, hebben we al jet van jou. Maar ik stond elke vrijdag op Tialf op het ijs, waar het niet dat van Ameland af dat niet meer te doen is. Maar ik kan de boot niet meer terughalen. Het is van een ijsbaan op Ameland. Het zou kunnen, maar daar pleiten we nog maar niet. Oké. De Oudehouse, zie ik het een naaie oppertorenwachter. Is dat misschien wat voor een van jullie, een oppertorenwachter wijzen? Nou, ik vind het een hele mooie toren natuurlijk. Ja, tuurlijk. Kan niet anders. Als Leeuwarden. Als Leeuwarden. Ja. Maar ik ben ook wel eens vaker naar boven geweest. Ik moet zeggen, die laatste paar trappen in dat halfronde cirkeltje. Ik vind het knap dat hij het zo lang heeft gedaan op deze leeftijd. William Lord, hij is nou Ja, echt. En het is iconisch. Ik weet het nog van mijn eerste bezoek aan Leeuwarden, dus 12, 13 jaar geleden. Ja. En ik vond het echt een hele mooie toren, inderdaad. En dat die man zo lang het heeft volgehouden om helemaal naar boven te kunnen. Ja, dat is wel bijzonder. Maar ja, aan de andere kant, het is hem natuurlijk heel erg gegund dat hij na zoveel jaar van de wereld in Leeuwarden laten zien. En is hij nou schever dan de toren van Pisa of net? Zo'n ingenieur ben ik ook niet, hoor. Nou, hij is niet scheef. Nee. Soms gaat het verhaal wel eens. Ja, dat is net zo. Ik zoek het er nog wel eens op, soms als feitjes. Ik kom mee te gooien. Nee, het is net zo. Het is ook een belangrijk voorbeeld dit, van hoe belangrijk vrijwilligers zijn in onze provincie. Hè? Heel veel dingen die door vrijwilligers gedaan worden, zo goed. Absoluut. Hoe mensen zich daarvoor inzetten, alle respect. Ja, we gaan terug met Bak My Nice. Daar rijdt je meer e-bikers in het ziekenhuis als meestal op een fatbike. Dat liet de cijfers van een landelijke telweekend. Tafriezen bedaren in de week op de eerste hulp. Toch een fatbike ongeluk. 18 toch een e-bike ongeluk. Maar goed, uiteindelijk is de conclusie wel een beetje dat er toch best wel volle ongemakken gebeuren met een fatbike. Dus ik zou zeggen, al hier een helm op de fatbike. Kunnen we dat hier afvinken? Ben je met al je maniers, helm op? Ik fiets niet op een fatbike, dus wat dat betreft geen probleem. Ik zou dat wel graag zien willen. Opgevoed. Kan me voorstellen. Ook nog, Ik had het bij de gewone fiets. Is dat goed? Maar al hier een helm op, vind je dat ik? Ja, al hier. Maar dan ik al hier een helm op de e-bike. Ik ben daar niet voor. Ik denk dat mensen zelf verstandig kunnen zijn. Dan komt het VVD door. Inderdaad, laat mensen alsjeblieft zelf hun keuzes maken in dit verband. De hele wereld had een helm op, behalve Nederland. Want de VVD en laten we met elkaar ook om onze eigen gezondheid denken. Dus het kan misschien verstandig zijn om een helm op te zetten. Maar mensen zijn in staat om daar zelf keuzes in te maken. Wat laag is Carlijn? Nou, ik kan me voorstellen dat vanaf een bepaalde leeftijd dat zeker wat toegevoegde waarde kan hebben. Ik ben zelf opgegroeid aan de Duitse grens. Nou ja, wij wisten altijd meteen wie de Duitsers waren bij ons in het dorp, want die fietsen allemaal met helm op. Dus het is inderdaad ook maar net de cultuur die je gewend bent. Dus ik denk dat dat over een paar jaar hier in Nederland ook onvermijdelijk is. Ben je met klaar voor? De vraag uit Denver, Colorado. Ja, we hadden natuurlijk elke keer de vraag uit Den Haag. Heel mooi inspiratie trouwens. Hè? Vond je dat ik op? Mooi accent. En we hadden dit keer net een vraag uit Den Haag, maar je begreep het wel. Een vraag uit Denver, Colorado. Hier in Amerika worden we hier en al deelgooid met nice en reclame over de Amerikaanse verkiezingen. Maar in Nederland komt het ook al niet meer aan. En daar binnen die verkiezingen net is. Wil je hem er net helemaal gek van? Of vind je hem dat misschien juist wel nieuwsgierig? En waar gaat er winnen? Ja, dit is oud-collega Jeroen Boesma, die nou in Denver went. En hij had het speciaal voor even voor u opname. Libbert het een beetje bij hem? Ja, zeker. Ja? Kijk, het is natuurlijk van enorm groot belang wie de verkiezingen wint.
eigenlijk niet alleen wie president van de Verenigde Staten wordt, maar wie de Huis en de Senaat wint. Want dat zal heel veel implicaties hebben voor bijvoorbeeld steun voor Oekraïne in de oorlog tegen agressor Poetin en Rusland. Dus het is van ons als Europeanen ook van groot belang. Ja. En ik heb zelf 3 jaar in Washington D.C. gewoond tijdens Obama's eerste verkiezing en was daar vrijwilliger voor. Dus voor mij is het altijd heel bijzonder om de verkiezingen te kunnen volgen. Dus je hopen dat Trump wint? Ik hoop zeker dat Kamala Harris wint. En dat heeft niet alleen te maken met wat aanverwantheid. Of het een vrouw is of een republikein of democraat. Ik ben dichter bij haar ideeën als democraat en als sociaal-liberaal. Maar het gaat mij vooral om die zeer zorgelijk autoritair gedrag van Donald Trump. Waardoor ik mij echt zorgen maak over de toekomst van de democratische rechtsstaat in Amerika. Ik zou jou heel fanatiek jaskotje. Ik ben het daar volstrekt mee eens. Ik maak me ernstig zorgen als Trump straks aan de macht zou komen in de Verenigde Staten. Ik ben een groot voorstander van de lijn van Kamala Harris. En als je ziet wat Trump, de richting die hij op wil en de manier waarop hij dingen wil beperken. We hadden het net over abortuswetgeving. We zien wat in de Verenigde Staten gebeurt nu op dit moment door de benoeming van rechters. Dat gaat volkomen de verkeerde kant op. En dat is heel belangrijk, niet alleen voor Amerika, ook voor Europa en voor de rest van de wereld. Ja. Ik kan me eerst net voorstellen dat je dan toch nog in je zit die zuid naar Trump. Maar ja, je weet het net. Nee, ik ben het afgelopen jaar meermaals in Oekraïne geweest. En daar is echt ook de zorg wat als hij daar aankomt. En dus daar zit voor mij een extra verbinding met dat volk nu. Dus die zorg die herken ik. Waarom is die zorg daar extra groot trouwens in Oekraïne? Nou, omdat Trump uitgesproken Poetin-fan is. Net als hier in Nederland een aantal politici. Nou ja, dat is wel een zorg. Dat merkte ik ook. Ik was 3 dagen na de Nederlandse verkiezingen was ik ook in Oekraïne. Ja. En de eerste wat ze vroegen, die Wilders die nu gewonnen heeft, wat betekent dat voor ons? Ja. En die zorg zit er nu bij hun weer. Wat als Trump wint, wat betekent dat voor ons? Maar dan is, doe maar. Zien we ook in het Europees Parlement dat het duidelijk is wie pro-Putin, pro-Rusland, pro-Trump is. En wie staat voor onze gezamenlijke vrijheid. Ja. En dat is iets wat wij ook niet uit het oog moeten verliezen als Nederlanders. Nee. We beginnen naar de opvang. Ik van Oekraïners natuurlijk, maar sowieso van vluchtelingen en asielzoekers. Een vluchtelingenopvang naar zijn vleenbasis in Lauwen. Komt hij nou wol of net? Wol het college dat eens wol? En waarom zorgt deze opvang nou voor een soort chaos in de gemeente? We praten erover met jou, Rieslid Carlijn Niesink van de ChristenUnie. Is het eigenlijk in die een chaos op dit stuit in de gemeente? Op dit dossier is het zeker een grote chaos. Ja. En ik denk dat de vergadering van vorige week ook alleen maar verliezers liet zien. Ook zeker niet goed heeft gedaan voor het beeld van politiek naar buiten toe. Dat kan ik me ook voorstellen, ja. Er zaten mensen op de publieke tribune waarvan ik denk, ik heb medelijden met ze. Hij jou misschien, je bent natuurlijk in die misschien ik wel eens naar, weet ik eigenlijk net, zou je wel eens naar een gemeenteraadsvergadering van horen? Ik heb deze raadsvergadering niet gezien. Dus daar kan ik niet wat toevallig, misschien wist niet, maar hij er iets van Mark kregen? Ik heb begrepen dat er een discussie is, maar ik heb niet de ins en outs van de raadsvergadering. De chaos hij met Mark kregen verder. Nee. Nou, het gong op zich best wel niet. Ik ga een paar woorden uit de kritiek van de oppositie. We binnen lampslijn, een schoffering, ze maken geen vrienden, dit is schokkend. We voelen ons bedonderd. Welke van die quotes wieken we voor jou, Niesink? Oh ja, ik heb daar wel wat van gezegd inderdaad. Bedonderd, dat zou best wel kunnen. Je viel je bedonderd. Ja. En waarom? Omdat wij al heel lang vragen, dit is een dossier waarvan we snappen dat er spanning op zit. Want er zitten ook in de raad partijen die het wel willen, partijen die het niet willen. Dus we snappen dat dit een spannend dossier is. Daarbij zeggen we juist tegen het college, neem ons nou mee. Geef ons de informatie, help ons daarin ook die weg te zoeken van wat is nou het goede om te doen. En dat had de gemeente of het college net dienen? Er zijn brieven waarvan ze gezegd werden dat ze niet gestuurd waren, die er wel bleek zijn, waarvan er gezegd werd dat die ondertekend was door iemand uit Leeuwarden. Nou, het bleek toch wel vanuit het ministerie te komen. Ja, dat is niet goed voor het vertrouwen, juist op een dossier als dit. Ja, daarom heb ik een mooisje van afkeuring in Tjene. Waarom eigenlijk? Nou, afkeuring echt omdat de manier waarop dit hele proces is verlopen, dus even los nog van moet dat AZC daar komen of niet, maar gewoon het proces, de informatievoorziening, dat was echt betreurenswaardig. Ja, hij is net onnaam. En nou, hoe nou verder daarmee dan? Ja, ook daar is nog niet helemaal duidelijkheid over. Want er zit natuurlijk nog een aantal onbeantwoorde vragen. Dus we zien uit naar het college die ons nog een tijdlijn gaat sturen met nog wat aanvullende informatie. Ja. En vanuit daar weer verder. Even nou los van de discussie op brieven en concertbrieven en telefoontjes. Wat vind je eigenlijk? Mag dat opvangcentrum of AZC daar bij de vleenbasis komen?
Ja, wat ons betreft komt er wel een AZC in Leeuwarden. Daar hebben we altijd voor gestaan. Gelijktijdig voelen wij ook wel de moeite en de kramp rondom deze locatie. Ja. Want ja, bij een vliegbasis vluchtelingen opvangen. Aan de andere kant hebben we ook veel met COA gesproken. Die zeggen ook wel terecht, niet iedere oorlog is een luchtoorlog. Dus niet iedere vluchteling heeft daarmee hetzelfde gevoel. Dus er zijn ook mensen voor wie dat wel een goede locatie kan zijn. Maar ook daar zit er moeite op. En snap je dan dat de Defensie nou eigenlijk, is het Westlight? Ja, Defensie zegt, wij willen best meewerken, maar wij willen daar geen permanente bouw. Precies. En dat punt snap ik heel goed. Ook waar we het net over hadden, de veiligheid en de vrijheid in Europa staat onder druk. Dan is het juist ook belangrijk om te kunnen zeggen, wij hebben daar ook ons steentje in bij te dragen. Dus dat niet permanent bebouwen, dat snappen we. Ja. Waarom de chaos in de gemeente, had je een idee dat het college het vertrouwen waarom winnen kan? Kan dat überhaupt nog? Ja, wat mij betreft wel. Wij zijn natuurlijk ook een partij van hoop. Dus wat ons betreft zeker. Maar daar moet wel wat voor gebeuren. Ja. En wat mag daarvoor gebeuren? De grootste nachtmerrie is dat er nu weer stukken naar buiten komen waarvan we het niet wisten. En daarin is dus echt wel de oproep aan het college. Wees nou open. Neem ons mee. Heb je daar al signaal van dat misschien zo is dan? Of? Nou ja, de dag na het debat kwam er meteen alweer een krantenbericht naar buiten. Dat de brief die dan niet verstuurd zou zijn echt tegen is gehouden door het college van Leeuwarden. Dat is ook lastig voor ons als raadsleden in te schatten. Want aan de ene kant hebben we wat het college zegt. Aan de andere kant Defensie die via een krant eigenlijk met ons communiceert. Dus je komt ook in een heel lastig spel waarbij het lastig is. Wat is nou echt de waarheid? Heb je ook wel eens zo'n chaos meemaken in de gemeente die? Ja, ik in Zuidwest-Friesland zitten en in de steden. Ja, in de Staten en Zuidwest-Friesland en op Ameland niet. Ja, maar ik kan me alles voorstellen bij de lastigheid dat het ministerie communiceert. En soms ook om de gemeente heen. En raadsleden soms zich afvragen van kunnen wij niet rechtstreeks met mensen van het ministerie spreken. Dat speelt bij de VAGO bij ons ook. Ja, wij hebben Nathalie Kramer. Zij is verantwoordelijk voor dit dossier. De wethouder in Ljouwert. Hebben we vregen tussen 2 keer om je aan te schouwen. Ze vindt het eigenlijk net nedig. Wat vies daarvan? Ja, ik kan natuurlijk niet over de agenda van de wethouder oordelen. Dus dat vind ik lastig. Maar wat mij betreft is het wel een thema. Gewoon überhaupt de opvang waar we heel veel aandacht voor moeten hebben. En daarom kom ik ook bij de begroting met een motie om op te roepen tot een raadsgedragen visie op opvang. Want we hebben nu heel vaak discussies, ook over de noodopvang in Leeuwarden. En daarbij komen wij dus ook met die oproep. Laten we nou met elkaar een soort van kader stellen. Dit is wat wij willen. Dit is waar we voor staan als Leeuwarden. En dat is dan ook de opdracht waar het college mee bezig gaat. Om ook daar een soort van de angel eruit te halen. Maar in een gezonde democratie is het denk belangrijk dat wij als vierde macht, wat is het alweer, journalistieke macht, de vragen stellen kunnen onder en dat doet ze net. Vind je daar ook wat van? Ja, zeker. En dat is aan twee kanten zeker een trend. Eén is, wij zien op allerlei niveaus, op gemeentelijk niveau in dit geval, maar ook in Den Haag, zo ook in Brussel en Straatsburg, dat de politieke bestuurders steeds meer macht naar zich toe trekken of proberen te trekken waarbij zij de gemeenteraad of de Tweede Kamer of het Europees Parlement een beetje buitenspel proberen te zetten. En zien we ook op gebied van persvrijheid, mediavrijheid, dat heel veel inspanningen worden gepleegd door politieke bestuurders. Ik zie het ook bij de Europese Commissie, om niet of onvoldoende te informeren over met name lastige besluiten. En dat vind ik wel heel erg problematisch. Daarom ga ik ook werken aan toegang tot publieke documenten in Brussel, zodat de rechten van zowel volksvertegenwoordigers als ook media beter beschermd worden. Want dit is echt fundamenteel in een gezonde democratie. Ja. Nee, en ik denk ook niet, niet alleen dat het om die bescherming gaat, maar ook wel dat zij ook gewoon daarvoor staat. Ze is wethouder op dit dossier, met nog een aantal andere wethouders, want het raakt over meerdere zaken. Dus het zou mooi zijn als hij aanschuift. Maar ja, als raadslid kan ik haar natuurlijk niet in die positie zetten. Ik zit hier nou voor de 5e aflevering en sinds ik toch al best wel vaak bijmaken heb dat mensen net komen. En zodra dan gaat wordt wat moeilijker dossier, dan zit ik gewoon, ik ken net of ik wil net of wat voor reden. Terwijl ik denk, het zou mooi zijn als ze dan aanschuift. En ten tweede, jetter ik wel een beetje bij, denk ik toch, of net? Ja, anderzijds, ik denk wel dat we goed in de gaten moeten houden hoe de lijnen horen te lopen. Een wethouder legt verantwoording af aan de gemeenteraad. En daar moet openheid en moet het verhaal gedaan worden. Dat is wel heel makkelijk, vind ik, meneer Stoel. Maar dat is dan jouw mening, dat is mijn mening. Onze systemen zitten in elkaar dat we wethouders hebben die het vertrouwen hebben van de gemeenteraad en verantwoording afleggen aan de gemeenteraad. Daar wordt, als het goed is, de discussie gevoerd. En niet via Twitter en niet via allerlei media. Kun je mij even helpen?
Ja, kijk, zo lopen de lijntjes. Qua formele verantwoordelijkheid, wettelijke verantwoordelijkheid, is er gewoon zo. Dit is gewoon een constatering, dat weten we allemaal. Maar de media speelt natuurlijk een heel grote rol in het vertalen van wat er is gebeurd naar het bredere publiek. Het gaat niet net om mij, het gaat niet om dat het publiek thuis het verhaal jaren wil en dat ik dan daar tussen zit. Want het publiek volgt niet per se de gemeenteraad. En daarvoor hebben we gelukkig de persvrijheid in het land. Dat de journalistiek, de verslaggevers hun informatie proberen op te halen en ook proberen weer te geven. Alleen het is aan een bestuurder in hoeverre ze daarover informatie willen delen. Als ze het maar wel delen met de gemeenteraad, want die hoort volledig geïnformeerd te zijn. Ja, we gaan naar passenvrijheid. En hij poont misschien ik wel. Misschien is dat wel een goed brechtje. Waar staat dat trouwens? We gaan eerst eventjes over naar deze uitzending of deze opname die door eigenlijk tot, nou, ik denk Jelversaan, misschien nog een beetje erin. Kun je nog wel weer op die komen waarom op het eiland? Ja, 7:15 vertrekt mijn laatste boot. Dus dan wil ik graag weer terug zijn in Holwert. Ja, sorry, ik ken ook even een keer dat we moeten even helemaal opnieuw beginnen. Dus we moeten even de uitzending. Ik weet net of jou die op die het redden, die boord. Dat is net. Nou, dan heb ik een probleem. Dan moet ik een plekje gaan zoeken voor de nacht. En ik heb geen onderkomen meer op de vaste wal. Okay, dus dan wordt het een hotel, vrees ik. Het is wel een probleem, of net? Waarom komen we op het eiland? Maar vooral tussen Kativersaan, Joens en Seizoeren-Maas kun je net meer van het eiland. Hoe groot is dat probleem? Dat is een discussie rond de watertaxi. Dat wij op dit moment, als het donker is, na de laatste veerboot, geen verbinding meer hebben met de vaste wal. Totdat de eerste boot de volgende ochtend om 6 uur vertrekt. En daar zijn verschillende situaties. Eilanders zijn het op zich wel gewend. Maar er zijn verschillende situaties waarbij dat echt schrijnend is. Waarbij je de mogelijkheid zou willen hebben van een watertaxi, zoals die er vroeger ook altijd geweest is. Ja, dus die moet ik weer waarom komen, Vinio? Wij vinden het belangrijk dat die weer terugkomt, dat die schrijnende situaties, dat mensen niet naar de vaste wal kunnen als het echt nodig is, dat er niet is. Ja, dat we daar vanaf kunnen zien. Ja, we zien het voorbeeld van een inwoner van Ameland die net bij de herzieke heidwijze koer, dat toch net bij het laatste moment wie, dat is natuurlijk heel schrijnend. Dat is het voorbeeld wat je neemt, denk ik. Wat kun je daar eigenlijk ontwan als burgemeester? Nou, wat er nodig is dat er een ontheffing gegeven kan worden van de vaarwegbeheerder, dat is Rijkswaterstaat. En daarvoor moet het veilig zijn en moet het in de natuur passen. Natuur, daar is al verschillende onderzoeken zijn ernaar gedaan. En de veiligheid is natuurlijk na het ongeluk, het enorm vreselijke ongeluk wat op de Schelling is gebeurd, bij de Schelling is gebeurd, waarbij ook mensen om het leven gekomen zijn, is veiligheid natuurlijk verschrikkelijk belangrijk om dat goed te voorzien. Die werd de taxi maar nou net sneller dan 20 km per uur. Hè? Maar dat is de situatie niet. Had net per se maar het ongeluk te maken. Toch? Of? Nee, op zich niet. Nee. Maar van daaruit is natuurlijk wel de aandacht heel erg voor de veiligheid en terecht. Ja, terecht. Maar omgekeerd zeg ik, de boten zijn goed. Het materiaal, het instrumentarium op die boten is goed. En de bemanning is uitstekend opgeleid. Die mensen weten wat ze doen. En als dat aan die voorwaarden is voldaan, schepen goed, materiaal goed, bemanning goed opgeleid, dan kan het veilig zoals het al decennia gegaan is. Ja. Hoe dan naar Sinterklaas of Sunneklaas, zoals het op jouw eiland heet. 4 en 5 december is dat weer het feest op het Ameland. Jo, ben je nou zelf 4 hier op het eiland? Maar je zelf eigenlijk al mooi waren ons Sunneklaas? Ik heb in 2 dorpen een deel van Sinterklaas mee mogen maken. Of ja, een groot deel van Sinterklaas mee mogen maken. Ja? Dus ja, ik ken dat enigszins. Hoe wie dat? Ik vond het heel bijzonder en heel veel respect voor de traditie. Zoals die jaren op Ameland, eeuwen al op Ameland gespeeld wordt. Vond je het een leuk feest? Ik vond het bijzonder, ja. Bijzonder, dat. Ja, en daarom. Hoe ook dat ik weet? Nee, niet bijzonder, maar nou ja, van de luizenmoeder toch? Nee, dat zat je hem niks. Oh, dat niet raar, maar bijzonder. Niet raar, maar heel bijzonder. Het was een mooi feest om te zien en enorm veel respect voor het werk wat erin gedaan wordt, ingestoken wordt door de Amelanders. Ze zijn nu al aan het werk om dat feest voor te bereiden. Alle respect daarvoor en laten we dat alsjeblieft zo houden. Ja, nou komt Omroep Friesland op 9 november maar een documentaire over dit verhaal. Wat eerst vanuit de Amelanders zelf dat het verhaal verteld werd. Wij hebben hier een prachtig mooie oude cultuur, zeg maar, een cultuurhistorische traditie, zeg maar. En daar knokken wij gewoon voor. Ik vind het de mooiste dagen van het jaar. Het is iets van Amelanders en voor Amelanders. Het zit in ons DNA. Op het moment dat iemand die dat feest niet snapt zich ermee begint te bemoeien, ja, dan raak je al meteen aan de emotie van de Amelander. Omdat dat hele feest is een en al emotie.
Ja, nou heb ik de documentaire intussen gezien, een onrader trouwens. Nou snap ik intussen wel heel goed waarom Amelanders net op het eiland hebben willen. Dat wist ik net, maar dat speeltje gaat om herkenbaarheid van de mensen. Dat je die herkennen kunnen, die me dan allerlei klingen on. Dus dat snap ik dan wel. Wat ik dacht eerst van, nou, waarom maar je boeten steken er net bij. Maar ik heb bezocht me een mening te vormen over, is het nou vrouwenvriendelijk of net? Ben je daar zelf eigenlijk uit? Is dat het? U heeft net de documentaire gezien. En u heeft ook de dames uitspraken horen doen over dit feest. En dat zegt voor mij veel. En dat hoor ik ook op het eiland. De dames vinden het net zo mooi als de heren om dit feest te vieren. En het is een feest voor alle Amelanders. Dus het wordt echt beleefd als een eigen feest waar men echt naar uitkijkt. Ja. Ook de dames kijken daar naar uit op dit moment op Ameland. Ja, maar er zit natuurlijk wel een stukje in waarbij vooral je een bepaald tijdstip net de dik opmaaien. Ja, je kind is, daar kun je wat van vinden. Daar kan iedereen wat van vinden, maar dat is de traditie zoals die op Ameland gevoerd wordt. En kijkt iedereen op 9 november, dan kan iedereen zien hoe het gaat en wat voor een plezier mensen eraan hebben. En laat Amelanders alsjeblieft hun traditie blijven spelen. Ja, de tradities maar in ere houden, is dat belangrijk? Ja, zeker. Ja, net als taal. Hè. Ik heb ook gezegd, traditie is onderdeel van de rijke diversiteit en identiteit van Nederland, van Friesland, van Europa. En zolang geen rechten worden geschonden en ik vind, als de vrouwen dat zeggen, dat zij dat niet als vrouw onvriendelijk ervaren. Dat wil ik echt van harte geloven. Ik vind juist heel mooi dat mensen hun tradities willen behouden. Stierenvechten is ook een hele mooie traditie. Nee, want daar wordt de welzijn van dieren enorm geschonden. Dus dat hebben we over iets heel anders, wat heel veel leed onder dieren veroorzaakt. Ja, nee, dat snap ik. Maar goed, de vraag was of tradities behouden moeten worden. Niet elke traditie moet natuurlijk behouden worden. Maar bezwaar tegen het feit dat Sinterklaas op dezelfde lijn gezet wordt als stierenvechten. Dan heeft u mij niet goed verstaan, dat zei ik niet. Dat is niet de manier waarop het op Ameland gedaan wordt. Natuurlijk geldt op Ameland de wet ook. Dus ik wil u toch even onderbreken. Wat ik zei, tradities moeten die onthouden. Ik zei niet dat stierenvechten hetzelfde is. Nee, maar pak het voorbeeld als stierenvechten. En dat is niet een vergelijkbaar iets. Maar de vraag was of een traditie gehouden. Even een stapje terug. Het eerste wat ik heb gezegd is tradities, ja, mits er geen rechten worden geschonden. Dus zonder al te willen ingaan in dierenrechten of dierenwelzijn. Maar overduidelijk is er heel veel dierenleed in stierenvechten. En ik wil dat helemaal niet vergelijken met Sinterklaas. Nee. Maar wat volgens mij wel heel belangrijk is dat hoe dan ook, en maakt niet uit wat voor traditie je mee gemoeid wordt, persvrijheid en een aanval op de vrije pers is altijd foute boel. Altijd. En er is niks wat dat verexcuseert of een reden voor heeft. Maar we even nu lezen natuurlijk dat onder oren te krijgen. Maar een cameraploeg van Poont, die vliegen die 10 het feest op het eiland weer. Het eiland bezocht had. Het IPB-ministerie had tussen onjoen dat 2 Amelanders vervolgen worden. Hoe zorg je nee? Ja, zo is het in het Nederlands recht geregeld. Als je met je vingers aan verslaggevers komt, dat kan niet in dit land. De persvrijheid bestaat hier. Je blijft van de pers af als die op de openbare weg is. En dit was een incident voorafgaand aan Sinterklaas, niet tijdens het feest zelf. Als je dan dit soort dingen doet, dan loop je het risico dat je daarop vervolgd wordt. En dat gebeurt. En dan zullen we de rechter moeten afwachten welke uitspraak die daarop doet. Ja, dat is dan eigenlijk logisch. Wat vond je überhaupt van dat de cameraploeg van Poont op het eiland kwam? Er is persvrijheid in dit land. Dus het staat pauw vrij om te komen en op de openbare weg opname te maken. Daar hebben we mee te doen, of we dat nou leuk vinden of niet. Ik heb Pauw van tevoren aangegeven van denk erom. Het wordt niet op prijs gesteld als je komt. Maar het laat onverlet. Als ze komen, dan hebben ze de rechten om te doen als verslaggever wat in Nederland mag. Ja, hier ben ik alles ontdienen om te verzorgen dat zij veilig op het eiland binnen? Wij doen ons best mee. Je kunt niet alles voorspellen. Maar natuurlijk denk je van tevoren na over situaties waar het mis zou kunnen gaan. En prepareer je daarop. Dat hebben we vorig jaar gedaan. En dat zullen we dit jaar ook weer doen. Ja, want laat er een plan liggen voor dit hier. Want je kinderen haast op je vingers
ze tellen dat ze wegkomen. Zullen we zien. We zijn in ieder geval over aan het nadenken. En we hebben scenario's uitgewerkt samen met politie en Openbaar Ministerie om voorbereid te zijn. Ja, kun je daar iets over vertellen? Nee, ik ga niet van tevoren vertellen over hoe de beveiliging van dingen in elkaar zit. Nou ja, dat deed ik niet vooraf met de media. Vertellen wie de vraag Zoals gezegd, we hebben verschillende scenario's uitgewerkt waar wij denken dat er dingen zouden kunnen gebeuren. We verwachten niet dat het gebeurt. We verwachten dat iedereen zich goed zal gedragen. Maar mocht er iets gebeuren, dan zijn we erop voorbereid. Ga je al signaal dat de filmploeg van Poont wegkomt? Nou, we hebben ze gisteren nog gehad. Ja, dat hak ik jet, ja. Ja, dus dan is de kans groot dat ze te bidden dus nou al. Wist ik wel van het eiland al eigenlijk? Ja, ze zijn gisteren ook weer naar huis gegaan. En gisteren hebben ze de vraag gesteld over de watertaxi. Nee, we hebben een heel vriendelijk gesprek gehad met ze. Ze zullen vast nog wel een keer komen. Ik heb ook nog een afspraak met ze voorafgaand aan Sinterklaas. Dus we benaderen ook de media om vooraf dingen met ze te bespreken over hoe ze dingen willen zien en hoe en wat. En als Poont wil terugkomen, zoals gezegd, we hebben in dit land persvrijheid. Het wordt niet op prijs gesteld, maar als ze er zijn, dan hebben ze alle rechten die de pers toekomt. Jo, stel het zelf ook net op prijs dat ze komen? Ik vind het jammer dat op deze manier onze traditie van Ameland ter discussie wordt gesteld en in een slecht dagbeeld wordt gebracht. Ja, ik denk dan wel, maar ik snap het op zichzelf wel, maar je kan niks zeggen van misschien is het goed om een keertje dat eens een keer te chantelitten net te veel meer. Dan ben je van Ja, maar dat doen we nu ook. Op 9 november kan iedereen kijken naar Friesland Doc. Ja, maar net in daar laten we zien hoe het feest in elkaar zit. Ja, maar dat is flauw, want het is net in 4 en 4 december. Dat zijn reële beelden, werkelijke beelden van het Sinterklaasfeest. Dat zijn op 9 november natuurlijk nog geen beelden van 2024. Dat kan niet. We kunnen niet in de toekomst. Maar u ziet daar echt hoe het gaat met Sinterklaas. En u krijgt er een goede indruk over hoe het spel... Ja, dat klopt. Dat had mijn collega's van Friesland Doc dat mooi in. Zeker een onrader. Moet je me nog wat ook iets, Sinterklaas? Nou, kijk... Het is toch een beetje een onplezierige discussie. Nou, nee, ja, dat is het wel. Omdat ik ben het met de burgemeester eens dat zolang media zich bewegen in de vrije ruimte, in de openbare ruimte, moeten ze gewoon vrij zijn om hun werk te doen. En zij mogen ook wel een eigen oordeel doen over of dat verstandig, niet verstandig is, wenselijk of niet wenselijk is. Maar dat is echt aan de media. En daar hoeven wij ons als politiek niet mee te bemoeien. Maar dit zie ik in een groter zorgelijke trend van agressie tegen journalisten in Nederland. En het is niet voor niks dat in het laatste rapport van de Europese Commissie over de staat van de rechtsstaat in Nederland, een van de aandachtspunten is de onveiligheid van journalisten, die echt als steeds groter probleem wordt ervaren. Maar ken ik zeggen dat Poont misschien wel een beetje misbruik daarvan maakt? Dat ken? Het is niet aan mij om het journalistiek werk van Pauw Nieuws te gaan hier recenseren. Ik wil je maar dankzij voor deze uitzending. Hoe ziet jouw Frieske weekend eruit? Mijn kleindochter is bij ons op bezoek. Dus wij gaan erop uit op Ameland en genieten van de mooie omgeving. Ja. Hoe ziet jouw weekend eruit? Niet heel veel plannen nog, dus ik zie wel wat er gaat gebeuren. Wat er nog mensen binnen die op stap willen, dan kun je ze nou melden. Dan hoor ik het wel. Hoe ziet jouw weekend eruit? Net naar Brussel, net naar Straatsburg? Nee, maar wel laatste dozen uitpakken en dan meteen zondag voorbereiding van de hoorzittingen van de eurocommissarissen. Want dat hebben we volgende week en de week daarop in de planning. Onderwerp? In mijn geval heel belangrijk regionale ontwikkeling en de voorgedragen eurocommissaris vanuit Italië uit een in ieder geval radicaal rechtse partij. Dus wel politiek gevoelig en belangrijk. Gaat wel ergens over. Jazeker. Absoluut. Hartelijk dank alweer voor komen bij de Frieske Weekend. Dit wie de Aarhunde Frieske Weekend. Volgende week gaan we weer een nieuwe Frieske Weekend. Hoi.